Vannacht BRTL4 de volgende programma's. Om 11:15 4 opmerkelijke verhalen in Unsolved Mysteries. Om 1:05 vindt er een wisseling van de wacht plaats in MASH. Om het leven van King Kong te redden wordt de jacht ingezet op een reuze apin. King Kong Lives om 1:30. De talkshow waarin gasten en publiek geen blad voor de mond nemen. Oprah Winfrey om 3:10. En om 3:45 wordt er weer gebladerd in de informatie van RTL 4 tekst. Dat alles vannacht bij RTL 4. Goedenavond. Michail Gorbatsjov is weer gewoon burger. Terwijl hij zijn aftreden bekendmaakte, werd de communistische vlag op het Kremlin gestreken en de Russische gehezen. Gorbatsjov zei zijn post met angst en beven te verlaten. De voormalige Sovjet-president vreest dat de hervormingen van de afgelopen 6 jaar ongedaan zullen worden gemaakt. Maar, zo besloot hij, ik heb ook goede hoop. Hoop op de wijsheid en geestelijke kracht van de Sovjet-bevolking. Дорогие соотечественники, сограждане, в силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств, я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. Горбачев was het nadrukkelijk niet eens met het vorige week in de Kazachstaanse hoofdstad Алма-Ата gesloten akkoord dat de Sovjet-Unie ten grave droeg. Hij hoopte dat dit akkoord niet ten koste zou gaan van de hervormingen die mede dankzij hem tot stand zijn gekomen. Жизненно важным мне представляется сохранить демократические завоевания последних лет. Они выстраданы всей нашей историей. Нашим трагическим опытом. От них нельзя отказываться ни при каких обстоятельствах и ни под каким предлогом. В противном случае все надежды на лучшее будут похоронены. En terwijl Gorbatsjov sprak, werd de rode vlag boven het Kremlin neergehaald. Een symbolisch eind van ruim 70 jaar communisme in de Sovjet-Unie, die ook al ter ziele is. Enkele tellen later werd de Russische vlag gehezen. Het komend jaar zal blijken in hoeverre de nieuwe machthebbers in het Kremlin de gigantische problemen in de grootste staat van het nieuwe gemenebest de baas kunnen. Gorbatsjov is dan wel afgetreden, maar hij is nog niet weg. In een tv-interview zei de ex-president dat, als het aan hem ligt, zijn rol in de politiek nog lang niet is uitgespeeld. Over wat hij precies denkt te gaan doen was Gorbatsjov nog onduidelijk. Hij waarschuwde voor de etnische en economische problemen die de voormalige Sovjet-Unie nog te wachten staan. En hij riep op bovenal de eenheid in het nieuwe gemenebest te bewaren en om niet dezelfde fouten te maken als tijdens zijn presidentschap zijn gemaakt. Op de vraag of hij wrok koestert tegen Boris Yeltsin, omdat deze naar de gebeurtenissen van vandaag heeft toegewerkt, zei Gorbatsjov het volgende. Gorbatsjov verdedigde zijn perestroika en zei dat hij gezorgd heeft voor grote veranderingen in de Sovjet-Unie. Maar hij gaf toe dat er grote blunders zijn gemaakt die voorkomen hadden kunnen worden. Tot slot zei de vertrekkende president te hopen dat de staten van het gemenebest in voldoende mate zullen samenwerken om de problemen van de voormalige Sovjet-Unie het hoofd te kunnen bieden. In eigen land mag Gorbatsjov dan hebben afgedaan, in het Westen wordt hij vooral als een groot staatsman gezien. Buitenlandse leiders zijn vol lof over de man die vele belangrijke veranderingen in de wereld teweegbracht. Vrijwel alle staatshoofden en regeringsleiders benadrukten vandaag zijn enorme bijdrage aan de ontspanning in de wereld en het beëindigen van de Koude Oorlog. Vannacht zal president Bush in een toespraak de voormalige Sovjet-president uitvoerig prijzen.
Een andere, oude bekende deed dat vanavond al. Margaret Thatcher gaat er plat op dat zij de Sovjet-wereldleider al had ontdekt toen hij nog niet de hoogste functie in de Sovjet-Unie bekleedde. Ze betreurt dat hij moest aftreden, maar begrijpt het wel. What was so difficult, and it certainly wasn't Mikhail Gorbachev's fault, was to get through the necessary changes in attitude when he had an elected Supreme Soviet, to get through to private property, so people could buy their own houses, start up their own businesses, to get through a proper legal system, so they really could make a genuine complaint and have a genuine independent law court. This is a massive change. Thatcher ziet wel wat in een stichting van ex-staatshoofden. Be delighted if we could get together. Simply delighted. I think together we could probably do more things than we could separately. And don't forget someone else who will be very anxious to help and very sad to see Mr. Gorbachev cease to be president, and that's Ron Reagan. We were a threesome. Ook de Nederlandse minister Van den Broek benadrukte het enorme belang van de oud-president. Ik denk dat ook Gorbachev zich een ander einde van zijn politieke carrière had voorgesteld. Maar het doet niets af aan de enorme verdiensten die hij heeft gehad voor meer vrijheid in de Sovjet-Unie. Voor de Duitsers is Gorbachev van zeer groot belang geweest. Zonder hem was er waarschijnlijk nooit één Duitsland gekomen. Minister Genscher schrijft in een brief aan Gorbachev: door al deze belangrijke beslissingen is Mikhail Gorbachev een van de belangrijkste persoonlijkheden van deze eeuw geworden. In Georgië, de enige van de 12 voormalige Sovjet-republieken die niet bij het nieuwe gemeenebest van Boris Yeltsin hoort, houdt president Gamsakhurdia nog altijd stand. Het parlementsgebouw in de hoofdstad Tbilisi, waar hij zich heeft verschanst, werd vandaag voor de vierde achtereenvolgende dag door de oppositie onder vuur genomen. De gevechten namen in de loop van vandaag in hevigheid af. De troepen die Gamsakhurdia trouw zijn gebleven, maakten van de adempauze gebruik om hun wonden te likken. Gamsakhurdia houdt zich schuil in de kelder van het parlementsgebouw. Via de telefoon deed hij een nieuwe oproep aan het Westen om hem, de democratisch gekozen president, te helpen. De Russische president Boris Yeltsin heeft al gezegd dat de Georgiërs hun interne aangelegenheden zelf maar moeten uitvechten. De oppositie beschuldigt Gamsakhurdia ervan dictatoriaal te regeren en eist zijn aftreden. Ook vandaag hielden de opstandelingen het parlementsgebouw afgesloten van de buitenwereld. Elders in Tbilisi kwam het normale leven weer enigszins op gang. De lokale bevolking probeerde zoveel mogelijk voedsel in te slaan. En de oppositie wierp inmiddels nieuwe barricaden op. Volgens sommige berichten rukken gewapende aanhangers van president Gamsakhurdia uit andere plaatsen in Georgië op naar de hoofdstad. En dan kijken we ook nog even naar ander nieuws van vandaag. In Joegoslavië is de strijd enigszins geluwd. Zowel van Kroatische als Servische zijde wordt sporadisch geschoten. Maar van een staakt het vuren is geen sprake. De verkenningsmissie van de Verenigde Naties heeft op dat punt nog geen resultaat geboekt. Het federale leger heeft inmiddels laten weten een vuurpauze in acht te nemen om de Kroaten een vredig kerstfeest te laten vieren. Saddam Hussein heeft de Irakezen in zijn kerstboodschap erop gewezen dat ze volledig op het geloof en Allah zijn aangewezen, nu de internationale sancties Irak in grote problemen hebben gebracht. Hussein maakte ook een kerstgebaar. Hij liet 2300 politieke gevangenen vrij, onder wie 400 Koerden. Kerstviering in de asielzoekerscentra in Nederland. Een feest waar velen in eigen land nog nooit mee te maken hebben gehad. In dit centrum in Goes is er alles aan gedaan om kerstfeer voor jong en voor oud te creëren. Inclusief kalkoen, dat voor alle gelovigen aanvaardbaar is. Het is nergens onrein of heilig. Dit was het late RTL 4 nieuws. Morgen zijn wij op de gebruikelijke tijden, 6 uur, 7:30 en laat. Een hele goede nacht. Ook tijdens de feestdagen houdt John Bernhard u op de hoogte van het winterse weer. Straks bij RTL 4.